Lui, dit jaar is er weer zoiets. Veer, Nick en Patrick stonden in de halve finale van het LVK 2016. En natuurlijk willen we ook dit jaar wel heel graag die goede finale holen. En dat kan alleen maar met Eurstum. Wie kunt Gerus helpen? Nou Nick, opnieuw weer loeren naar die halve finale, dat is heel belangrijk. Op vrijdag 15 januari tussen 6 en 8 uur 's avonds zien we weer live op L1 Radio en TV. Dan kunt je loeren en dan kunt je ook gewoon stemmen. Een half uur na de uitzending kunt je met onbestaand nummer op een stemmen. Ja, sms of bellen, maar dat zet je dus onder. En dat moet op 3 verschillende liedjes, dus niet 3 keer 59 intoetsen, want dan is het niet geldig. Dus dames en heren, loert allemaal naar de uitzending op 15 januari of naar de herhaling op 16 januari en stem op dus. Voorzien dus In het zuiden! Joehoe!